De Vjetten. 75 jaar verleden, bij de Molkenstaking van 1943 dus, kwamen onder Blauwhuis en Orge 2 jonge mensen om het leven. Te weten Bouke de Vries en broer de Witte. De Vjetten. Het liep een dag, jocht als in obers dagen. Kalm lag het vliet en enkel blinkende visk wie de zinnen boppen mar en poel. Heeg in het grien van de haven teerde tiet alle dremen iepen, om fiemien te denken dat het leven tocht als in. Denkt u dat er eens in, maar skien wie de rest van het geniet. Onrijst jokken uit de wolkens op, en hier en daar boogde een toer de holle. Als bloed roenmalke de Vjetten in. Een verzet tjen alles wat het uit het diepste van vrijheid helle. Hakken klapten tjen sliepen en blien verkaam de dag bij geweld en geweer. Zonder God of engel is bleun de tijd. Leeg, alik de trein starem snits dit onverschillig, no de kiemen in riet. Wat liet het leven langer denken als in?